Ze wisten het al langer, maar een jaar geleden was het dan zover. Volkstuinvereniging Middelwaard in Mook moest verhuizen. Inmiddels zit de vereniging al een half jaar op de nieuwe locatie, waar alles groeit en bloeit. De Volkstuinvereniging Middelwaard in Mook wist al jaren dat ze ooit moesten verhuizen. Op de oude locatie van de Volkstuinen komt een nieuwe woonwijk. Maar het vinden van een nieuwe locatie was een grote uitdaging. We kregen de vraag van de gemeente van: gaan jullie eens rondkijken in de gemeente waar je graag heen wou? De gemeente had de voorkeur voor de Kuikensteeg. Dat is dan eigenlijk de Kuikensteeg. Terwijl de ingang aan de Stadse Dijk is. Ik ben rond gaan kijken, maar overal waar ik het liever had gehad. Want ik heb gekeken naar het ledenbestand. Waar zitten de meeste leden? En dan een beetje centraal. Dat was of niet haalbaar financieel voor de gemeente. Ja, dan moet je een keuze maken van oké, we gaan hierheen. Veel leden waren in eerste instantie niet blij met de nieuwe locatie. Zo ook Nico, die al 39 jaar lid is van de vereniging. Ik vond het niet zo'n prettig idee. Vooral omdat we eigenlijk wel wisten dat we een keer weg moesten. Maar ineens kwam het in een versnelling. En we wisten ook niet waar we terecht zouden komen, want dat was erg moeilijk. Dat hebben wij gedacht in die tijd. En toen zijn we gaan kijken hier, want dit zou het worden. Ik zei, nou, hier ga ik niet naartoe. Ik zeg, ik ga niet in de wei zitten en die wind en die koeien en dat lawaai. Ik vond het maar niks. Maar nu vind ik het een toffe plek. Ik heb een leuk plekje gevonden, kijk maar. He, uit de wind, de zon komt daarop, schijnt hier de hele dag. Dus, en kijk eens naar de tuin wat ik hier allemaal heb staan. In één jaar tijds. Het hele proces van de verhuizing duurde ruim 3 jaar en heeft veel geld gekost. Maar de gemeente heeft het grootste deel vergoed. Alles wat niet naar binnen ging vanuit het gebouw, dus alles wat er buiten was, stroom tot het gebouw, water tot het gebouw, waterleidingen, want er liggen hier pulsen onder, heel watersysteem ligt hieronder, de paden, hekwerk, alles wat we nodig hadden op de oude locatie, want dat was wel een vereiste, we wilden dezelfde spullen hebben die we daar ook hadden, heeft de gemeente met een projectontwikkelaar betaald. De vereniging is zeer te spreken over de samenwerking met de gemeente. En na een aantal moeizame jaren groeit en bloeit het bij de Volkstuinen. Uiteindelijk ben ik tevreden over hoe het hier gaat. En de mensen zijn leuk, de buren zijn leuk. Je leert van elkaar wat. En zij doen het zo, wij doen het zo. En nou, het is gewoon hartstikke leuk. Vind ik echt leuk.